Barbados biedt vele kansen voor de landbouwsector van Suriname. Minister Pralat Seudin van Landbouw, Veeteelt en Visserij sprak gisteren tijdens een informatiesessie voor deelname aan AgroFest 2024 op Barbados in de periode 23 tot en met 25 februari. AgroFest is een jaarlijkse tentoonstelling op Barbados die agrarische ondernemers van de regio en hun producten bij elkaar brengt. Deze AgroFest biedt kansen om te kunnen exporteren naar Barbados. De bewindsman haalde aan dat de vraag naar voedsel groot is. Echter moeten er duidelijke afspraken komen, zodat de Surinaamse agro-ondernemers zich niet gaan dood beconcurreren op de Barbadiaanse markt. Iedereen gaat onder de prijs van een ander zitten en uiteindelijk eindigen we met niks. Blijkt in Nederland nu ook. Met de centjeswerk is het. En ik heb niks tegen de tussenhandel. Zij die hier de tussenhandel zijn, niet meer kwalijk, heer Wientje. Ik zeg, de grootste vijand van de agrarische sector in Suriname is die middleman. Willen ze volledig participeren, moeten ze ook meehelpen produceren, maar ook zich houden aan de regels. Ik heb voorgesteld om een exportorganisatie op te zetten hier in Suriname, van via welke wij de producten zullen kanaliseren. Ik heb voorgesteld, wat ook al gebeurd is, om een importorganisatie op te zetten op Barbados, welke ook al gebeurd is. Agro-ondernemer Nitish Ramlakhan, die geen onbekende is met Barbadiaanse markt, legde uit dat AgroFest is uitgegroeid tot een grotere activiteit waar ook andere sectoren aan deelnemen. Deelname aan deze AgroFest brengt vele voordelen met zich mee, gezien Barbados snakt naar Surinaamse producten die zij niet zelf hebben, meent Ramlakhan. Suriname kan daar hun kunnen laten zien, zodat ook de toeristen die daar gaan, en Barbados is een eiland met honderden duizenden aan toeristen, elke maand, elke week op jaarbasis. En die kunnen, want die gaan daar ook zijn, ze zijn de grootste aantal bezoekers van die AgroFest, die toeristen. En ze kunnen dan kennis maken met Suriname. Wat biedt Suriname aan? En de volgende keer het besluit nemen om in plaats van Barbados Suriname aan te doen. Een mogelijkheid. Dus een platform om nieuwe producten te introduceren. En dan kijk ik naar bedrijven die introduceren. En als je denkt van, op de Surinaamse markt heb ik zo'n product al en ik wil innovatie hebben. Ik wil het anders brengen, ik wil wat. Daar is Barbados een markt voor. Ruim 40 ondernemers namen deel aan deze informatiesessie. De LVV-minister hoopt dat met deelname aan de AgroFest van Barbados Suriname haar export naar de regio kan vergroten.